Zo, lieve kijkers van YouTube. Ja, lieve YouTube-kijkers van De Stofjes. Goedemorgen, zondagmorgen. De molen. Bekend van de foto. Ik ga even een stukje laten zien van het pad waar ik vanmorgen ben begonnen. Oh, om hiermee te beginnen, 's morgens vroeg. Komt-ie. Kijk, gewoon los zand. Dat gaat hier omhoog. Daar begin je mee. Wauw. En dan begin je al meteen aan je benen te werken. Wat de hek. Nou, dat gaat hier dan naar boven, maar dat blijft niet eens doorgaan. Ah. En deze dan 4 keer, dames en heren. 4 keer. Dit is nog steeds allemaal los. Nou is het wel zo dat ik dan heel af en toe dan maak gebruik van de zijkantjes. Deze kant zo. Heel af en toe, want die zijn natuurlijk wat harder. Kijk, als dan naar de voeten. Kijk, als dan hier naar de voeten zo. Kijk, dit is gewoon. Ja, dit is gewoon los. Nou, dan gaat het hier nog naar beneden, een stukje naar beneden, langzaamaan. Maar dan kom je hier bij die bomen, dan moet je toch weer even door het langzame mullengras, dan loop je heen en weer te slingen. En ook dat kost energie. Nou. Aha. En dan komen we hier bij het laatste stukje. Dan gaat het een beetje heuvelafwaarts. Ja, natuurlijk, in het bos, paden. En dan ga je hier naar beneden toe. En dan duik je daar zo, dat pad, dan duik je het bos in. En dan is het eigenlijk alleen maar wat harder. Die ondergrond is harder. Maar nou liggen natuurlijk bladeren. En dan zie je niet altijd waar je loopt. Kijk. En dan leggen we daar achter het bos in. En dan gaan we het rondje maken zo. Hoppakee. Dus ja, dat. En dat is morgens vroeg. Nou ja, met het weer van vandaag. En het uurtje extra. Was het nog niet goed? Nee, het was minder dan vorige week. Op zich is het natuurlijk wel logisch. Kan niet altijd hetzelfde zijn. Daarentegen denk ik ook dat het weer erom te maken heeft. Wat ik al zeg, bijna op het einde. Doe ik oefeningen. Doe ik een push-up. En dips. En als ik... Ik kan natuurlijk de tijd niet handmatig stilzetten. En de helft die hierop zit, die stopt automatisch normaal gesproken. Als jij stilstaat, dan stopt hij eigenlijk met berekenen. Gaat zijn normale tijd, tussentijd gaat wel gewoon door. Maar jouw looptijd stopt dan. Nou, dat wil nog eens variëren dat hij of heel laat stopt. Dus dan ben ik al gestopt en loopt hij nog even gewoon door. Dan ben ik met de oefening bezig. Ja, en dan start hij in één keer met de tijd, terwijl ik nog met de oefening bezig ben. Ja, en dat gaat allemaal van je gemiddelde af. Dus dan lijkt het dat ik langzamer gelopen heb. Maar dan komt het gewoon puur omdat het gemiddelde niet goed meegerekend wordt. Ja, dat is natuurlijk wel kloot, hè. Eigenlijk wel, nou. Heb ik dus smerige schoenen. Papa. Nou. Zo, dan ben ik bij de auto. Hoppakee. Zo, nou dan gaan we verder. Ik heb... geld meegenomen, ik ga ook even eitjes halen. Oh, even afzetten. Ja, gaan we even eitjes halen. Ook wel lekker. Hoppakee. Oh, dan ben je natuurlijk zo warm en de auto is koud. Dus dan krijg je dat de ramen gaan beslaan. En als ik mijn aanjager aanzet, dan is dat weer te horen. Nou ja, goed, het zij zo. Ik zal toch de aanjager aan moeten houden, ik moet toch iets zien. Anders kan ik me niet rijden, wanneer.
Nou, laat ik eventjes kijken, hier komen we bij de eierboer aan. Ik ben zo terug. Ik laat even een raampje open. Hoppakee. Zo. Ja, hoppakee. Want er stond de auto voor me. Hoppakee. Zo. Eitjes. Lekker. Nou. Zoals ik al zeg, het is nu 9:15. Allemaal natuurlijk opgelet op de uur. Op de uur. Op het uur. Dat had ik ook. Alleen vanmorgen toch eventjes... Oh, dan krijgen we natuurlijk weer last van die zon die er achter in de ramen schijnt. Het is natuurlijk wel mooi weer, maar daar is natuurlijk voor dit soort dingen eventjes niet helemaal fijn. Maar goed. Fitness. Ik ga nog even naar de fitness. We moeten vandaag thuis spelen, dus dat kan. Even een uurtje eraan plakken, 9:15 nu. Op de tijd in deze auto staat hij om 9:15. Maar het is natuurlijk geen hele moderne auto dit, die dat allemaal lekker automatisch al doet. Ja, maar in contact staat met de Bluetooth en alles gedoe. Dus, maar vanmorgen had ik mezelf wel eventjes benadeeld. Want ik was gisteravond vergeten om een uur terug uit te zetten. Dus vanmorgen ging de wekker om 7:30. En toen dacht ik in één keer van, Fab, ik ben iets vergeten. Hoi, dit is vervelend. Dit is vervelend. Dat heeft hij net zo... maar goed, ja, het zei zo. Ik kan er niks aan doen. Dat is het nadeel met het filmen met een telefoon. En niet met een gewone camera die... zo'n koker heeft waar je de zon een beetje kan afschermen. Ik heb geen geblendeerde auto die dat een beetje tegenhoudt. Dus, jullie weten intussen toch al wie ik ben. Maar goed, vandaag weer een wedstrijdje. En we zullen het zien. Wordt wel weer een belangrijke. Of we sluiten weer aan richting de middenmoot. Ja, dit jaar is niet zo heel erg. Dat valt een beetje tegen. Maar goed, volgens mij heb ik de lens net geprobeerd schoon te maken. Maar dat is niet helemaal gelukt. Oh, dat is gewoon echt de schittering van de zon. Ik verwacht dat het dan toch de schittering van de zon is. En dat er niks te maken heeft met de lens. I think so. Nou, we gaan weer eventjes naar de fitness. Even wat dingen doen, oefeningetjes. Dan heb ik het weer gehad. Oh, ik had vrijdag was ik bij de fitness geweest. Nee, donderdag was ik bij de fitness geweest, had ik benen getraind. Oeh, had ik daar vrijdag even last van. Het is lang geleden dat ik er last van heb gehad. Dat ik de benen zo fel getraind heb, dat ik er de vrijdag last van heb gehad. Nou, dat was wel eventjes de oefeningen, maar ook wel oefeningen, potverdorie. Lekprijs, lunches, squats, is een ding waar je op kan rijden. Allemaal van die beenoefeningen. Bij de lunches 3x30 of 3x10. Bij de laatste paar lunches kwam ik toch met knikkende knieën omhoog. Van de inspanning. Nou, ik ben er bijna. Dus
dan zou ik eigenlijk zeggen tot hier een plaatje. Ja, ik heb hier een plaatje. Dan zou ik zeggen tot volgende week. Zoals je nu hebt gemerkt, vandaag heb ik een uitgebreide, omdat ik het toch even moest laten weten van die van de zand. Ik vond het toch wel iets apart. Dus nou, dan ga ik zeggen, hoppakee, even dicht, tot de volgende keer. Vond je deze leuk? Even blauw duim, of een duimpje omhoog. Blauwe duimpje doe je niet meer aan, duimpje omhoog. Even abonneren op de kanaal, dan komt het helemaal goed. Zie ik jullie volgende week. En dan zeg ik zoals altijd, met een hele korte, ciao.